Omroep Max is al weken op het eiland waande met de opnames van de serie. John Dane wie jarenlang de enigste huisdokter op Vlieland, maar functioneerde tegelijk als psycholoog, toskedokter en bistendokter. Een centrale rol in een Lietse mierskip. Maar nevens de producent toch zo'n perfect decor voor een landelijke serie. Nou, het eiland is eigenlijk een beetje een soort microcosmos, misschien wel een Nederland op zijn kleinst. Dus het verhaal gaat over dingen die we allemaal herkennen, alledaagse dingen. Maar het speelt zich dan allemaal af op Vlieland, op dit eiland. En dat is het leuke eigenlijk, dus dat het een soort verkleining is van wat er in de rest van Nederland gebeurt. In de tv-serie wordt de personage van Dr. Dane spelen door een vrouw, actrice Monique van der Ven. Zij had zelfs een huis op Vlieland en is eer als patiënt behandelen door de dokter. Ik spaarde echt mijn kwaaltjes op en dan ging ik lekker naar dokter Deen. Hij heeft me ook wel eens geopereerd hier 's avonds. Dat ik in iets te scherp mes een stukje kaas afsneed en mijn duim eraf lag. Nou, dat heeft hij geweldig gedaan. Echt heel koelbloedig heeft hij die duim er weer aangezet. Ja, is voor mij en was voor mij altijd een heel goed voorbeeld als de perfecte huisarts. De eilandbewoners zelfs maakt haar net botter drok hoe de tv-opnames. Wol valt op dat een liedstukje film een soort tijd kost. Nou, het valt op dat ze heel vaak moeten repeteren voordat ze een shot doen, zoals hun dat noemen. Is het nou iets wat leeft op het eiland, deze opnames? Geen flauw idee. Er wordt net een soort op praat. Nee. Als ze vragen, weet je waar Monique woont, dan weten we het ook niet. De serie komt in januari op televisie.